Bas, richtig tot de camera. Vertel eens wat zo meteen gaat staan te wachten. Wat de Luiers toes moeten gaan doen. Ja, we kregen nog het vragen via het berichten door. Ja, je moet voor de barbecue aanzetten of hij we dat nu later moeten doen. Ja, als we eens beginnen om 4 uur. Moesten we wel zorgen dat de barbecue natuurlijk al een beetje warm is. We beginnen met de ananas snijden. Dat was gewoon de bovenkant eraf. En natuurlijk dan ook de onderkant. En dan maak ze allemaal stukken ervan. Deze liggen in een kom. Het beste is dat ze een kom pakt met deksel. We beginnen met een limoen. Je kunt ze met een engel kniepen. Dat ze in ieder geval esterpitjes in zitten tot ze die opvinkt. Ja, we hebben er ook andere dingen voor. Pers die uit. Daarna pak voor de kaneel. Ja, gewoon een beetje op. De ene vind ik kneden lekker dan de andere. Gewoon een beetje op je veul. Ongeveer een theelepel wat ze erin deed. De ahornsiroop. Dat is ook gewoon een flinke scheut van eroverheen. Je kent ze, die gaat mengen of met de hang. Ja, als ze een deksel hebben voor op de komp, dan ligt dat deksel erop en dan rammelt ze de doorheen. Als jullie nu ideeën hebben over de volgende locatie. Ja. Als ze nu denken van, ik heb in een tuin of ik ben let's gaan wandelen en daar zag het zo als je goed. Misschien is dat leuk om daar een uitzending te maken. Weer staan overal voor open. Ja, dat is en maar. Dan moet internet zijn. Er moet binnen 100 meter internet zitten. Ja. We hebben 100 meter internetkabel besteld bij wouterselectro.nl. Tot je het weet. Ja. Vast en zeker. We gaan naar Bas toe. Bas gaat vertellen wat we met de ananas allemaal voor spannende dingen gaan doen. Ja, zijn we inmiddels toch 3 uur verder. Dus je kent dat lekker, als je hem openmaakt, ruikt ze het al. Het ziet er al goed dat er heerlijk gemarineerd is. Hè? Dat even op de camera. Gewoon een paar keer omdraaien dadelijk. Er mogen een beetje zwarte strepen op zitten. Maar ja, natuurlijk niet te zwart, want dat is het niet meer lekker. Mocht je Het vragen, gaat, Bas, waarom leksen ze nu zo kort doorheen en niet wie doet er een? Omdat ik daar mijn vuur op zitten. Aha. Ik heb niet mijn ganse barbecue, maar ik heb eigenlijk op één plaats heb ik mijn vuur en daar leg ik het. Die ananas kent ze of een bulkje ijs, of weer hebben dadelijk een beetje slagroom erbij. Heerlijk is dat. Ja, slagroom wat we er even halen. Stond keuken erbij hier, dan gewoon voor hartstikke veel schoon van de melken dadelijk. Je zegt dat nog even opkloppen. Gewoon ik wel even regelen, dat is geen probleem. Ja, maar dit waren alweer, hè. Zo snel gaat dat. Oh. 4 uur lang hebben we gestreamd. Het heeft iets langer geduurd dan dat we eigenlijk gedacht hadden. Iets langer. Een uurtje. Een uurtje langer. Hè. Een uurtje langer. Dus dat is prima. Zeg je ook wel maar als je te laat bent, een uurtje. Hè. Dus, Ja, precies. Ik wil jullie allemaal bedanken voor het kijken. En ik Ja. zou zeggen, Tot de volgende week mag ik hopen. tot grills. Ja, we eens even kijken hoe we even moeten zitten. Hoppakee. Ja.